Dit zijn moeder en dochter Hilly en Elke Thijssen. 34 jaar geleden richtte Hilly samen met haar man hun melkveehouderij op, maar de toekomst van hun bedrijf hangt nu aan een zijden draadje. Door de uitwerpselen van hun koeien komt ammoniak en stikstof vrij. Dit blijkt slecht te zijn voor de natuur. De gevolgen hiervan zijn snel te merken in beschermde natuurgebieden, waaronder ook het Bunder Bosveld. De familie moet daarom 70% minder stikstof gaan produceren. Van de 70 koeien moeten er dan 49 weg en die reductie zou het einde van de boerderij betekenen. Ja, wat voor ons eigenlijk nu alleen bekend is dat we 70% zouden moeten reduceren. Nou, dat betekent in het geval van 70 koeien met een snelle rekensom dat we 20 koeien, 21 koeien mogen overhouden. Dat is best weinig om van te leven met anderhalf gezin zoals we dat nu doen. Dus dat betekent nogal wat. Ja, dat is verschrikkelijk. Als je dit werk al 40 jaar doet en je bouwt dat bedrijf op en je krijgt nu te horen dat het eigenlijk afgelopen is. Dat is niet leuk. Dat is echt niet leuk. De familie heeft niet actief geprotesteerd de afgelopen weken, maar hoopt wel dat de regering luistert naar eventuele oplossingen. Niet dat we met de trekker op pad zijn gegaan, maar we hebben natuurlijk wel de vlag het ondersteboven opgehangen. En op social media zet je toch wel dingen waarvan je hoopt dat mensen aan denken gaat zetten. En krijgen jullie dan ook veel reacties? Ja, alleen maar positieve eigenlijk. Ja. De burgers zijn echt wel aan de kant van de boeren, als je het zo mag stellen, ja. Ik ben geen protestboer, ik ga ook niet mee met tractors naar Den Haag of waar dan ook. En ik zeg steeds, de laatste optie is stoppen. Dus voor mijn gevoel zijn er nog heel veel stappen die wij kunnen nemen door beter met het klimaat om te gaan, door innovaties te doen, door op een andere manier te gaan boeren. Voordat echt die laatste stop komt om te zeggen, ja, ze gaan ons opkopen of we moeten gedwongen stoppen. Er zijn dus innovatieve manieren om klimaatvriendelijk de boerderij voor te zetten. De familie hoopt dat er op deze manier toch nog een kans is om te blijven bestaan. Ja, ik hoop dat de regering toch gaat openstaan voor gesprekken met de boeren. Want er zijn heel veel innovaties mogelijk waar ze nu ook niet voor openstaan. Dus ik hoop toch dat ze het opnieuw gaan bekijken eigenlijk. En dat ze openstaan voor oplossingen die de boeren aandragen, dat we het gewoon samen kunnen oplossen, dat hoop ik. Er zijn heel veel innovatieve technieken waar we de komende jaren gewoon mee aan de slag willen. En ik ben dan de volgende generatie die dan weer nieuwe ideeën heeft en daar ook weer verder in wil gaan. Ondanks de problematiek probeert de familie positief te blijven en te hopen op een levensbestendige oplossing.